Handschriften van de Hikayat Aceh, de geschiedenis van Aceh. Deze twee handschriften zijn samen met een derde handschrift dat zich bevindt in de Nationale Bibliotheek van Indonesië ingeschreven in het Memory of the World Register van UNESCO. De aanvraag is gezamenlijk ingediend door Indonesië en Nederland. En we zijn heel blij dat deze tekst is erkend als werelderfgoed. Hikayat Aceh, waar gaat hij over? Dan zou ik eigenlijk willen zeggen, Sultan Iskandar Muda, onthoud die naam. Dat is eigenlijk de essentie van dit werk, maar dan gegoten in de vorm van een geschiedenis. Het is één grote lofzang op Iskandar Muda, de toenmalige sultan van Aceh. Dit handschrift zelf van de Hikayat Aceh is heel bijzonder. Het is heel oud, ook voor Maleise begrippen. Het stamt namelijk uit de 17e eeuw zelf. Dus het is uit dezelfde eeuw waarin de gebeurtenissen zich afspelen. Het vermoeden bestaat dat de dochter van Sultan Iskandar Muda opdracht heeft gegeven tot het samenstellen van dit werk. Als je op de kaart kijkt, dan zie je in één oogopslag de strategische en belangrijke positie van Aceh. Hoe het omringd is door India, Maleisië, Thailand, Burma, maar ook tot aan Jemen toe, het Arabische schiereiland. Dat is belangrijk en dat verklaart dan ook laat ik zeggen, de handelstromen die ze hadden, maar ook de culturele en vooral religieuze invloeden die daar hebben plaatsgevonden. Deze beide handschriften zijn in te zien op de leeszaal Bijzondere Collecties of vanuit huis via Digital Collections.